Goedemiddag iedereen. Mijn naam is Philippe Gelaude. Ik werk als pluimveediernaars voor Elanco in België. Wat jullie waarschijnlijk wel kunnen horen aan mijn accent, dat mij toch wel een klein beetje verraadt. Ik wil jullie vooral welkom heten op deze webinar. De eerste van onze trilogie, als ik het zo mag zeggen, van externe factoren die een impact hebben op darmgezondheid. En wij doen dit in samenwerking met onze partners, zoals Agrio en onze gastsprekers, uiteraard. Maartse buien, aprilse grillen. Is het nu het gevolg van weersveranderingen? Is het een volkswijsheid? Dat laat ik volledig in het midden. Maar één ding is wel een feit. Het klopte volledig. Je kan het haast niet gekker bedenken, maar we hebben de vier seizoenen al reeds achter de rug, zou je zeggen, de laatste vier weken. Nu, dit maakt natuurlijk niet veel gemakkelijker voor u als pluimveehouder om dan ook het stalklimaat optimaal te houden. We moeten dan ook steeds zoeken achter oplossingen waardoor dat we met die veranderingen om weg kunnen gaan. Nu, daarom willen wij eigenlijk ook graag tijdens dit webinar ons gaan focussen op het stukje klimaat. En dan heb ik het niet enkel over macroklimaat, maar ook het microklimaat in de stal. Jack en Mark Reiners uit Sonnenbreugel. Nu, Jack en Mark, beide heren, waren eigenlijk op een missie en ze zijn op zoek gegaan naar een oplossing ver over de grenzen heen. Met name het zoeken van een klimaatsysteem dat het beste paste bij hun project. Nu, niet alleen resulteerde dit in een verbetering van stalklimaat, maar eigenlijk ook in een vermindering van stookkosten. Laten we samen kijken alvast. Ik ben Jacques Reinders en ik heb samen met mijn broer Mark hier in Sonnenbreugel een bedrijf met 200.000 vleeskuikens. 3 jaar geleden hebben wij besloten om 2 oude kuikenstallen te vervangen door 1 nieuwe. Omdat deze stallen reeds 50 jaar oud waren. Maar omdat het bouwblok beperkt was, zaten we vast aan een maat van 28 bij 75 meter. En mede omdat we daar aan vast zaten, werd ons duidelijk dat de traditionele stal met inlaatventielen en onderdruk moeilijk zou worden. En daarom zijn we op zoek gegaan naar een andere oplossing. We hebben ons op verschillende systemen georiënteerd en we zijn zelfs naar Zweden wisten kijken naar stallen met verlaagd plafond en gelijkdrukventilatie. Omdat we overtuigd waren dat met een brede stal een verlaagd plafond beter was, hebben we een systeem bedacht dat de verschillende andere systemen combineerde om zo een optimale stal te bouwen. Uiteindelijk hebben we besloten om een stal te bouwen van 28 meter breed bij 75 meter met een verlaagd plafond op 3,80 meter met een gelijkdruksysteem van DAX en petkoeling boven het verlaagd plafond. De DAX inlaatkokers zuigen de warme lucht van onder het plafond aan en mengen deze met de koude buitenlucht en vervolgens voorverwarmd naar de kuikens geblazen, zodat er altijd voorverwarmde lucht naar de kuikens gaat en nooit geen trek ontstaat. Nu zijn we inmiddels 2,5 jaar verder en hebben we bijna 20 rondes gedraaid. Dus we hebben de nodige ervaring met het systeem. En ik kan wel zeggen dat we zeer tevreden zijn met het systeem. Over de hele stal is het klimaat gelijk, omdat de lucht continu gemengd wordt en voorverwarmd. Tevens is er een verwarmingskostenbesparing van 60% à 70%. Ook is de CO2-regeling, in tegenstelling tot andere ventilatiesystemen, zeer goed te regelen en aan te houden, zonder extra stookkosten. Tevens is het zo dat dit systeem niet duurder hoeft te zijn dan onderdruk, in tegenstelling tot wat veel mensen denken. Dit komt omdat je minder ventilatiecapaciteit hoeft te installeren. Wij hebben in deze stal 5 kubieke meter per kuiken geïnstalleerd. En velen zullen denken dat is te weinig, maar dat kan ik aan de hand van een voorbeeld wel duidelijk maken dat dit niet zo is, want als men lucht inblaast, dan wordt de trek veel eerder gevoeld dan dat men zuigt. Dat wil ik laten zien. Als u blaast op uw hand, dan voelt u wel zachtjes blazen, maar als u dan moet zuigen, dan moet u zo hard zuigen voordat u iets voelt. En dat is hetzelfde met ventilatie. Een ander voordeel, dat is tijdens het kuikenslaaien. Wanneer de grote deuren open gaan, valt normaal de onderdruk weg en wordt het heel benauwd in de stal. Met dit systeem is dit niet het geval. Maakt niet uit of de deuren open of dicht staan, de stallucht blijft hetzelfde omdat er steeds lucht ingeblazen wordt.
Als u in de toekomst om wilt bouwen naar concepten met uitloop, dan is dit een ideaal systeem, omdat het niet uitmaakt of er dan gaten in de muur zitten, want de lucht blijft hetzelfde. Tevens zijn de inlaatkokers van DAX mini-warmtewisselaars, die in principe dezelfde besparing opleveren, maar makkelijk schoon te maken zijn. Ook is het zo dat in oude stallen er trek tussen de insulatiepanelen kan ontstaan en dat kun je voorkomen met een gelijkdruksysteem. Veel mensen denken van ja, gelijkdruksysteem, je moet alle lucht inblazen, dus veel ventilators, dat zal al heel veel stroom kosten. Nou, in ons geval is de stroomrekening niet gestegen. Omdat het een gelijkdruksysteem is, hebben de ventilators geen tegendruk, dus verbruiken ze zeer weinig stroom. En zeker de DAX-ventilators zijn ontwikkeld op stroomzuinigheid. En de stroomtoename valt in het niet met de besparing op stookkosten. Ik hoop dat ik u een beetje duidelijkheid heb kunnen geven in hoe wij hier werken. En tot ziens, bedankt voor het kijken. Dankjewel. Ik denk dat dit filmpje een mooi voorbeeld was van de familie Reinders, van hoe dat men eigenlijk om kan gaan met uitdagingen en erop kan inspelen. Uiteraard kunnen er ook vragen gesteld worden aan de pluimveehouder zelf. Die zal op het einde van de webinar ook inbellen, waarbij dat we dan de vragen live kunnen stellen. Maar noteer ze alvast, zeker ze vast in de chatbox. Ik wil u graag onze derde spreker voorstellen en dat is Henk Rodenboog. Dag Henk, welkom. Dag Filip. Welkom. Dankjewel. Ja, en ik denk toch wel in een prachtige locatie, ja, hier. Super. Ook. We zitten namelijk in Huisberg, in Scherenberg. Dus het is altijd wel tof om je ook zo hier te ontvangen. Ja. Henk, ik zou je graag willen voorstellen, maar ik denk dat ook al veel mensen jou kennen, want jij bent toch wel al even bezig met pluimvee, als ik het goed voor heb. Ja, het zou kunnen. Ik ben inmiddels 33 jaar werkzaam in de pluimveesector. En ik kan me ook niks anders voorstellen, want het is gewoon het allerleukste wat er is. En getuige ook het filmpje van zo net. Het is natuurlijk super mooi dat er mensen zijn die zo flexibel zijn, die hun kansen pakken, die nieuwigheden gaan aanpakken en op die manier zo nieuwe initiatieven en nieuwe stallen gaan bouwen. Ja. Ik kan me ook wel voorstellen in die jaren dat de pluimveesector toch heel sterk veranderd is. Ja, er is heel veel veranderd. En ik kan alleen maar zeggen dat het ieder jaar eigenlijk interessanter wordt. Ja. Ja, ja. En vanzelfsprekend ook uitdagender. Ja, ik denk dat dat ook dan me mooi brengt naar hetgeen dat jij dagelijks doet, hè, Henk. Enerzijds hoor ik titels zoals zootechnicus, anderzijds als internationaal specialist. Wat heb je zelf het liefste, hoe dat je noemt? Ja. Nou, ik denk dat iedereen thuis op dit moment ook mijn visitekaartje kan zien, mijn ideale visitekaartje. Daar staat mijn naam op, Henk Rodenboog, en daar staat als titel op, staat daar zootechnicus. En eigenlijk vind ik zootechnicus een beetje een geuzennaam, want het geeft heel goed weer waar ik overdag mee bezig ben. En dat is de techniek rondom de dieren, waarbij je eigenlijk de dieren centraal stelt. Want daar gaat het uiteindelijk allemaal om. Ja. Ik ben alvast razend benieuwd naar jouw presentatie, Henk, over temperatuur. Nou. En de nonsens en niet-nonsens van temperatuur dan en thermometers. Super. Nou, daar komt hij, ja, zou ik zeggen. Voor degenen die aan het eind nog geestelijke bijstand nodig hebben, aan het eind van dit webinar, hier staat ook nog mijn e-mailadres vermeld. Schroom niet om daar mailtjes naar te sturen. Dan heel even op de foto die je nu in beeld ziet. Ik heb bewust gekozen voor een foto in temperatuur, omdat de focus van vandaag op temperatuur ligt. En Helga, misschien een tip voor jou. Zo'n foto, die kun je jarenlang gebruiken en niemand ziet dat er een rimpeltje bij komt of een rimpeltje afgaat. Dus gratis tip, grijp je kansen zou ik zeggen. Het leuke is dat eigenlijk kuikens totaal onwetend zijn van het klimaat buiten. Die kun je eigenlijk alles laten geloven wat er maar in de stal gebeurt. En hoe grijpen wij onze kansen? Wat kunnen wij doen tegen steeds extremere temperaturen? Heb ik eigenlijk opgedeeld ook in drieën. Ten eerste de dieren zelf die zijn heel flexibel. Dan een stukje om de stal en dan vervolgens om het heel praktisch te maken van ja, wat kunnen we in de stal doen waar de dieren zich de hele tijd begeven. Een jaartje of 13 terug kregen wij uit Israël de eerste signalen
dat als zij daar op een leeftijd van 6 of 7 dagen leeftijd vleeskuikens een warmteprikkel gingen geven, een korte tijd blootstellen aan een iets hogere temperatuur, dat die kuikens aan het eind van de ronde beter bestand waren tegen hittestress. Nou, dat is natuurlijk hartstikke leuk en dat wil je ook graag geloven, want dat past ons heel goed. Inmiddels zijn daar ook al hittestress eiwitten gevonden in het bloed die dan ontstaan, die dan opgewekt worden. En het leuke is eigenlijk dat als jij kuikens op 6, 7 dagen je op een bepaalde manier behandelt, dat je ze eigenlijk al kunt programmeren zodat zij aan het einde van de ronde beter bestand zijn en meer weerstand hebben tegen warmte, tegen warmtestress. En dan zou je kunnen zeggen, ja, dat is eigenlijk het parasolletje van die op de uitnodiging stond. Hè? Het parasolletje wat ze dan beschermt. Hier kun je ook heel duidelijk eigenlijk wel het opmaken dat het tegengaan, het jezelf bewapenen tegen warmtestress, dat het eigenlijk ook een proces is van vooruitkijken, een aantal dagen vooruitkijken. In dit kijk je gewoon al 4 weken vooruit. Het kan ook korter en dan zou je eigenlijk een beetje moeten weten van hoe raakt een kip nou eigenlijk zijn warmte kwijt. Hij produceert warmte, dan moet hij vanaf. Nou, als het koud is, dan gaat het allemaal heel lekker. Als het warm is, gaat het steeds moeilijker. En dat is eigenlijk gewoon een natuurlijke proces van straling, stroming en geleiding. Zoals wij dat van gebouwen bijvoorbeeld ook kennen. Als iemand dus de moeite zou nemen om een kip op te pakken en een kip te gaan bekijken aan de buitenkant, dan zie je dat eigenlijk dat verhaal van warmteverlies op 3 plekken het makkelijkste gebeurt. De eerste plaats is aan de kam. De kam is als het ware een radiateur. Hè. Dat is de directe contact met de buitenwereld, met de buitenlucht. En vervolgens aan de poten en aan de onderkant van de buik, die wij zelfs al bij vleeskuikens, die helemaal niet hoeven leggen, niet hoeven broeden, dat die toch daar de broedvlekken noemen. Hè. Dus rechtstreeks contact. Daar liggen onze kansen. Aan de ene kant noemen wij dit het voelbare warmteverlies. Dan is er ook nog iets wat wij eigenlijk niet kunnen zien en daarom noemen we het latente warmteverlies. En dat is op verdamping. Als het heel erg veel warmer wordt, als kippen dus eigenlijk richting hun stress, hun warmtestress moment gaat die bek open, gaan ze meer vocht verdampen via de tong, via de ademhaling. Verdampen van vocht heeft warmte nodig, dus de dieren koelen daar heel mooi mee af. Het is altijd even goed om te weten. Het is bij kippen is dat niet anders dan bij mensen. Een kip, je kunt niet zeggen van 20 graden bijvoorbeeld is een ideale temperatuur voor een kip. Dat is ook voor ons niet. Eigenlijk, als je dit plaatje bekijkt, dan zie je aan de linkerkant zie je koude stress, een te lage temperatuur in de omgeving. Aan de rechterkant zie je hittestress, een te hoge temperatuur van de omgeving. En daartussenin zie je een stukje en daar staat comfortzone. Comfortzone, thermoneutrale zone. En dat betekent dat een kip eigenlijk een behoorlijke marge heeft, net als wij ook, waartussen hij zich comfortabel voelt. Waarbij hij eigenlijk niks hoeft te doen in het veranderen van zijn lichaamstemperatuur, of meer vreten of meer drinken. Eigenlijk is dit een soort van natuurlijk comfort voor die kip. Als we dan van collega voerfabrikanten of van ons eigen stalkaarten gaan kijken, dan zien wij dat wij daar een temperatuur adviseren van 20 graden. Nou, die 20 graden die zou je eigenlijk hier moeten plakken aan de onderkant van de comfortzone. En daaroverheen hebben wij een graad of 8 waarbinnen een kip zich eigenlijk comfortabel voelt. En waarbij we ook moeten zorgen dat die binnen een etmaal eigenlijk niet overschreden wordt. Nou is een kip ook weer zo flexibel dat als wij op een gegeven moment hier dit het normale inzetten. Zeg, 20 graden is minimum. Dus 28 graden is het einde van de comfortzone. Daarboven gaan we eigenlijk in een stukje hittestress. Stel je voor dat Helga weer haar 15-daagse weervoorspelling doet en wij gaan zien dat het over 2-3 dagen wat warmer gaat worden. Dan kunnen wij ook eigenlijk heel voorzichtig, kunnen wij die minimum streeftemperatuur van 21, kunnen wij al een graadje omhoog halen. En datzelfde geintje kunnen wij 1 of 2 dagen later nog eens een keertje weer doen. En dan zie je dat eigenlijk die onderste kritieke temperatuur, die staat op 22, tel daar weer gewoon lekker een comfortzone van 8 graden bij. En dan zie je dat wij eigenlijk het hittestressmoment lekker uitgesteld hebben van 28 naar 30 graden. Zo flexibel zijn onze kippen. En het kost je niks.
Maar het betekent wel weer dat je vooruit moet kijken om je grenzen, om je kansen daarin te pakken. Als we dan gaan naar de stal zelf en om de stal, heb ik hier een heel mooi plaatje van een stal uit Canada, ook vanwege de auteursrechten. Nou, wat je heel duidelijk ziet aan de rechterkant van die stal, is dat door die grote overstek, dat daar een behoorlijke schaduw is gemaakt. En schaduw koelt natuurlijk af. Voor het landelijk is daar ook een boom blijven staan. Nou, zo'n boom die zorgt natuurlijk voor schaduw, die zorgt voor een stukje verdamping weer, hè, door zijn fotosynthese. Een stukje verdamping wat ook weer warmte onttrekt, wat weer koeling zou geven aan die stal. Maar eerlijk gezegd, op dit moment hebben wij de dreiging van een hoge temperatuur, van die extreme, hebben wij misschien 6 weken of 2 maanden per jaar. Maar de druk van salmonella's en de druk van bijvoorbeeld AI, die voelen wij veel en veel langer. Dus het laatste wat we eigenlijk willen is een jungle rondom onze stal gaan bouwen, waar allerlei ongedierte zich lekker in kan verschuilen. Of eigenlijk een plas water die ook zou kunnen zorgen voor verkoeling, willen wij ook niet zien. Er is eigenlijk nu juist in Nederland eerder een beweging aan de gang om eigenlijk alle pluimveestallen, alle legstallen juist weg te halen uit waterrijke gebieden. En ja, daar liggen niet onze kansen, moet ik heel eerlijk zeggen. Tenminste, dat geloof ik niet dat daar onze kansen liggen. Nog een stukje van onderstal. Nou, dit zien wij dat dit in de laatste jaren echt een gigantische vlucht heeft genomen. Het koelen van de buitenkant van je stal. Gewoon eigenlijk met grondwater. Een ringleiding om je stal waar nozzels in zitten, waar het water verdampt. Nou, daar zie je heel veel soorten en maten. Grove druppels, minder grove druppels, fijne druppels. Een stukje koeling door gewoon een watergordijn en een stukje verdamping. Wat weer warmte vraagt, zorgt ervoor dat je warme buitenlucht kunt koelen en als veel koudere stallucht naar binnen kunt halen. Wat zijn dan onze mogelijkheden? Nou ja, goed, Helga heeft er ook al een paar keertjes gezegd. Het is eigenlijk afhankelijk van de natuurkunde. Het zijn allemaal natuurkundige processen. Als wij bijvoorbeeld aannemen dat het buiten 32 graden is en daarbij 49% vocht, 49% relatieve luchtvochtigheid, dan geeft eigenlijk de natuurkunde voor ons heel makkelijk al aan, dan hebben wij een potentiële koeling van 8,3 graden. Dus 32 graden buiten betekent dat je ongeveer 24 graden binnen kunt halen. Wel met een iets hogere luchtvochtigheid, wat dan toch ook weer iets meer aan warmtegevoel geeft. Maar het is wel weer een uitstekende kans. En het kost niet veel. En kuikens hebben toch geen weet van wat er buiten gebeurt. Nou, het lijkt wel bijna afgesproken werk. Maar wat je ziet is, ja, ik heb daar niet die zaagtand van gemaakt. Ik heb daar een soort van ziens van gemaakt. Als je kijkt in de tijd en je kijkt naar de temperaturen, hoe die zich overdag gaan bewegen en 's nachts gaan bewegen, dan zie je dat daar een hele fluctuatie in zit. Nou, heel eerlijk gezegd, als ik kijk in een stal en ik zie dat het buiten 38 graden geweest is, dan verwacht je dat het binnen eigenlijk minimaal 39 is. En dan zie ik heel vaak dat het binnen maar 36 of 37 graden geweest is. En daar komt volgens mij omdat eigenlijk die tijd dat we die piek hebben, maar vrij kort is. En dan hebben we weer dat na-eil-effect waar Helga het over had. Het is te kort warm om echt in de stal warm te gaan worden. Op den duur wordt het natuurlijk wel een steeds groter probleem. En waar onze kansen in dit verhaal liggen, is denk ik het werkelijk afsnijden, het afkappen van die amplitude, van die uitslagen. En dat kunnen we het eigenlijk het allermakkelijkste doen door isolatie, want het komt weer binnen door straling, stroming en glijding. Dus isolatie. Ik heb ook de afgelopen paar jaar mensen meegemaakt, boeren meegemaakt, en dan is boer ook weer een geuze naam. Boeren meegemaakt die heel veel isolatie toegepast hebben, waarvan je dan af en toe wel denkt van, goh, wanneer kun je dat überhaupt weer terugverdienen? Die dan de afgelopen 2 zomers hebben gezegd van, joh, hey, ik heb het weer terugverdiend. Want door die temperatuur laag te houden door mijn isolatie, heb ik genoeg verdiend om dat mijn kippen maar produceren. Nou, dan wordt het eigenlijk heel interessant, want dan gaan we het hebben over, wat gebeurt er eigenlijk in de stal? Nou, in de stal, dan zie je dat het hele ventilatieverhaal eigenlijk opgehangen wordt aan meestal 4 sensoren.
Stel je voor dat die vier sensoren nou 25 graden aangeven op mijn display. Hoe groot denk jij dan de kans is dat die kuipers dat ook werkelijk als 25 graden ervaren? Afgaande op jouw verhaal tot nu toe, Henk, dan denk ik dat die kans kleiner is dan dat je zou effectief denken dat het 25 graden is qua gevoelstemperatuur. Ja, nou dat denk ik ook. Ik denk dat de kans groter is dat het niet als 25 graden aanvoelt, dan dat het wel als 25 graden aanvoelt. Hè? En ik ga toch proberen in de komende minuten te bewijzen dat onze voelers niet altijd de waarheid spreken. En sinds kort, als een stal de beschikking heeft over vier voelers, noemen ze tegenwoordig ook altijd Rutte 1, 2, 3 en 4. Omdat ze ons informatie geven waarvan achteraf misschien wel eens getwijfeld mag worden over de juistheid. De relatieve luchtvochtigheid. Nou, al behoorlijk aantal keren denk ik ook genoemd door Helga. Relatieve luchtvochtigheid, om water te gaan verdampen in lucht, heb je energie nodig. Dus je stopt daar energie in. En daarmee is eigenlijk water de energiedrager geworden in het hele verhaal van je lucht. En hoe meer waterdamp je erin stopt, hoe meer energie je daar eigenlijk ook in stopt. En die energie die in de lucht zit, die voelen kippen ook en die voelen wij ook. En dat betekent dat je vochtigere lucht ervaar je ook gewoon als veel warmer dan juist hele droge lucht. Vandaar dat ik met een aantal collega's, ik denk ongeveer een jaar of 25 geleden, zo'n grafiekje, zo'n plaatje in de wereld heb geslingerd. Want ook daar moet een soort van comfort in zitten bij die kip. Nou, eigenlijk is het zo, als je temperatuur en luchtvochtigheid bij elkaar optelt, komt daar de temperatuur-vochtindex uit. En die index die geeft jou een bepaalde indruk over hoe kippen daadwerkelijk ervaren. En als we dan beginnen bij de temperatuur, en ik zou het hier kunnen doen vanaf 18 graden tot 35, als je hier op het display ziet, en de luchtvochtigheid van 100 terug naar 47, dan heeft ieder snijpunt, ieder combinatie van temperatuur, bijvoorbeeld 25 graden met 65% luchtvochtigheid, geeft een temperatuur-vochtindex van 90. En rond die 90, dat is eigenlijk comfort voor een dier. Heel ver daaronder, onder de 85, dan zeggen we eigenlijk is die lucht te droog, die is eigenlijk te schraal en daarmee voelt hij eigenlijk te koud aan voor die dieren. Gaan we boven dat stukje comfortzone weer, gaan we boven de 95, dan zeggen we eigenlijk wordt het een beetje broeierig voor die dieren, dus eigenlijk iets aan de warme kant. Nou, dan kunnen we dat nog steeds gaan oplossen met wat meer ventilatie. Maar komen wij één keer boven een temperatuur-vochtindex van boven de 115, dus een combinatie die best heel hoog ligt, dan kunnen dieren eigenlijk hun warmte niet meer kwijt en dan gaan ze langzaamaan in de hittestress. En dan zullen we toch wat anders moeten gaan bedenken om die dieren daar weer uit te halen. Ja? Dus de temperatuur plus luchtvochtigheid, zoals gezegd, zou eigenlijk idealiter 90 moeten zijn. Nou, dit plaatje wordt best heel vaak gebruikt en heel veel mensen geven er ook een eigen interpretatie aan. In feite geeft het alleen maar de hoeveelheid energie, de hoeveelheid enthalpie in de lucht aan. Hè? En dan zie je dat hier, dat 25 graden in combinatie met 65% luchtvochtigheid, dat samen die temperatuur-vochtindex geeft van 90, dat is ook degene die aanvoelt als 25 graden. Zou daar bijvoorbeeld bij diezelfde temperatuur, zou daar 85% luchtvochtigheid in zitten, hebben we een temperatuur-vochtindex van 110. En dan kun je aannemen dat die eigenlijk als 28 graden voelt. Hetzelfde is als het dus heel erg droog is. Ja, wat heel goed kan is 25 graden met 45% luchtvochtigheid, hebben we een temperatuur-vochtindex van 70. Die voelt aan als 22,5. Dus we hebben een aantal voelers die 25 graden aan ons laten zien als geregistreerde temperatuur. En afhankelijk van het vocht kan het ook 28 graden zijn, kan het ook 28 graden voelen en kan het ook 22,5 voelen. Ja, wat is dan eigenlijk de waarde van zo'n voeler? Dat moet je afvragen. En dan gaat het eigenlijk om de kip. Ja, hoe ervaart die kip dat? Nou, die kip die moet zijn warmte kwijt. En die veren en het donst, het is eigenlijk een beetje hetzelfde als een trui voor ons. Er staat een laagje van stilstaande lucht staat daar omheen en die houdt eigenlijk de warmte vast. Die blokkeert eigenlijk het verlies van die dieren. Dieren die een kerntemperatuur hebben van 41 graden, lichaamstemperatuur, en een huidtemperatuur hebben van ongeveer 38. Ja, die verliezen daardoor vocht. Welke verliest nou eigenlijk het makkelijkste zijn warmte? Nou,
Dus op zich ook niet zo'n heel bijzonder moeilijk verhaal. Totaal heeft een grote en volwassen kip heeft meer buitenkant. Maar in relatie gezien en relatief gezien heeft eigenlijk een kip met een hele grote grove kern heeft eigenlijk relatief weinig buitenkant. En die verliest daarmee heel moeilijk aan zijn warmte. Terwijl een jong dier relatief maar een hele kleine kern heeft en relatief heel veel buitenkant heeft. En die verliest daardoor veel makkelijker zijn temperatuur. En vandaar dat eigenlijk de minimumtemperatuur voor een volwassen kip gewoon op 20 graden ligt. En de minimumtemperatuur voor een jonkuiken ligt op 35 graden. Ja? Dat is vooral over warmte kwijt. Nou, dan moet ik toch even weer denken aan dat videootje van Jacques, zo net, dat hij over zijn arm gaat blazen. Ja? Als wij in die stal, als wij daar iemand neer gaan zetten, die bij 32 graden, wanneer we eigenlijk de warmteoverdracht wat minder goed hebben, die daar zou gaan blazen en die blaast dan heel mooi dat isolerende laagje weg om die kip, dan zien we in één keer dat daar een temperatuur is van 32 graden aan de ene kant, de huid is 38, en die energie die kan weer stromen. Een kip kan zijn warmte weer kwijt. Uiteraard is het natuurlijk zo dat bij een kleinkuiken die al makkelijker warmte verliest, dat hij dus ook sneller daar warmte verliest. Het mooie is eigenlijk dat hoe sneller je blaast, hoe sneller je die warme lucht wegblaast, hoe meer koeling je hebt. Ja. Nou, en dat weten wij inmiddels. Als jij die lucht beweegt langs die kip, langs een volwassen kip, met een snelheid van 1 meter per seconde, geeft dat een gevoelswaardedaling van 3 graden. Ja. Dus in dit geval, we hebben een ruimtetemperatuur van 32 en die dieren die ervaren dat met 1 meter per seconde als 29. Dus weer een bewijs dat eigenlijk onze thermometers een steltje leugenaars zijn. Ja? Nou, een jonkuiken, natuurlijk door die grote oppervlakte, verliest veel sneller zijn vocht. Hoe vliegen wij dat in de praktijk nou aan? Hoe vlieg je dat nou aan? Ik vraag na bij betrouwbare bronnen van hey, wat voor klimaat hebben wij gehad en wat verwachten wij, wat verwachten jullie in de toekomst? Als we dan een voorspelling krijgen van, hey, we kunnen extremen krijgen van 38 graden, met bijvoorbeeld 35% luchtvochtigheid, dan is dat de basis waarop wij onze stal eigenlijk gaan instellen. Nou, dan moet ik toch vragen of de kijkers heel even op willen letten, want dit wordt een klein beetje een gegoochel met cijfertjes. 38 graden met 35% luchtvochtigheid betekent dat wij daar een potentiële koeling hebben van 12,8 graden. De 38 graden die Helga voorspeld heeft, minus 12,8, is een werkelijke temperatuur daarbij van 25,8. Die lucht die gaat die stal in, die warmt weer met een 2,8 graden, 3 graden op. Dan zitten wij op 28 graden. Die lucht is vochtiger geworden, daar komt nog eens een keertje 3 graden bij. En dan zitten we op 31. En we wilden eigenlijk graag toe naar die 28 maximaal. Dus als wij van 31 nog weer terug willen naar 28 graden, hebben we eigenlijk 3 graden koeling nodig door luchtsnelheid. En laat dat nou precies, voor het voorbeeld, 1 meter per seconde zijn. Ja? Dit is de weg eigenlijk zo wij die ingeslagen hebben. Hier hebben we nog 90% van dit soort stallen staan. Als we dan op een gegeven moment gewoon gaan zeggen, joh, we gaan die lucht eigenlijk aan één kant van de stal binnenhalen, we gaan hem aan de andere kant er weer uithalen, dan is altijd de hoeveelheid lucht is gelijk. De oppervlakte van die stal is altijd gelijk. En na enige rekenwerk zou ik je precies kunnen vertellen hoeveel ventilatoren jij dan aan de achterkant van die stal moet monteren om daarmee precies 3 graden koeling te krijgen, 1 meter per seconde. Ja? Nou, hier liggen onze kansen, denk ik, waarom een kip heel flexibel zijn, boeren zijn heel flexibel. En de thermometer vertelt ons niet alles wat de dieren ons uiteindelijk wel vertellen. Ja, dus, dat is heel duidelijk, Henk, denk ik. Ik hoop het. wat ik er ook uit onthoud is het feit dat temperatuur dus niet alleen is. Je moet altijd gaan kijken samen met luchtvochtigheid. En dat het ook belangrijker wordt, juist die combi, naarmate de dieren ouder worden. Naarmate ze ouder worden, En dus ook anticiperen. Anticiperen op wat er ons komt. Vooruitkijken. Ja. Ja. Wat gebeurt er? Wat zijn de voorspellingen? En hoe kunnen wij daar al met onze dieren naartoe werken? Dankjewel. Ja. Ik stel voor dat we overgaan ondertussen naar onze vragenronde. Helga, kom er gerust bij zitten. Welkom, alweer. Alweer, ja. Alweer.
Henk, ik heb voor jou ook nog een vraag, gewoon een praktische vraag. Hoe kan je die comforttemperatuur, je sprak erover, je kan het verhogen, geleidelijk aan. Ja. Maar hoe doe je dit nu op een praktische manier om die comforttemperatuur met 2 graden te verhogen? Kan je daar een voorbeeld van geven? Ja, daar kan ik een voorbeeld van geven. Je zou zelfs in het voorjaar, in de zomer, zou je klimaatcurve kunnen aanpassen in de computer. Zodat je helemaal niet eens terug gaat naar een minimumtemperatuur van 20 graden, maar op 22 blijft. Wat is daarop tegen? Nou, daar is op tegen dat het soms af en toe nog eens koud kan zijn. Hè, en dat die 22 graden te hoog is. Theoretisch gezien zou je nog voor kunnen stellen dat er een moment ontstaat waarbij het overdag dan warm wordt. En de nacht daarvoor nog zo koud wordt dat je zelfs nog bij zou moeten verwarmen. Nou, dat willen we natuurlijk niet. Ervan uitgaande dat kippen ongeveer 1 graad per dag maximaal kunnen schuiven. Oké. Ja, 2 graden is echt gewoon haalbaar. Ja. Dus gewoon niet te abrupt, om het zo te zeggen. Hè? Dus er zit daar ook wel een limiet in om het geleidelijk op te bouwen. Geleidelijk, ja. En moest je zeggen naar het belangrijkste verschillen in klimaatbeheer tussen regulier en concepten? Zijn er hele grote verschillen tussen? Of blijft de fysiologie van de kip een beetje hetzelfde? Nou, de kip blijft natuurlijk hetzelfde, hè. De een is wat traag groeider dan de andere. De een zit wat meer in de veer dan de andere. Die kan wat makkelijker zijn warmte kwijt. De kip is eigenlijk hetzelfde, maar de stallenbouw is toch wel heel erg... Nou, de stallenbouw niet. De uitvoering van een stal uiteindelijk is heel verschillend. Want een 1-ster-kip die moet overdag vanaf 3 weken leeftijd een keertje naar buiten. Ja. Maar goed, daar geldt weer hetzelfde voor natuurlijk. In die wintertuin, ook hoe beter je die isoleert... hoe beter je ook bestand bent tegen de warmte. Ja, oké, dankjewel. Ik heb ook nog een vraag voor Jack Reinders. Door het gebruik te maken van het klimaatsysteem dat jullie hebben, hè, dus dat heeft een reductie van stookkosten, hè, dus in koudere omstandigheden denk ik dus dat het ook een financieel voordeel heeft. Hoe werken jullie met jullie klimaatsysteem in warme periodes naar koeling toe? Hoe doen jullie dat? Is dat een vraag voor mij? Ja, dat is een vraag voor jou, Jack. Ja, ik kan slecht verstaan. Sorry. Ik zal de vraag anders nog heel even herhalen. Dus in koudere periodes hebben jullie het voordeel van het klimaatsysteem dat jullie hebben, hè? Dat het een reductie geeft aan stookkosten. Hè? Hoe zit het in warme periodes? Hoe efficiënt is jullie systeem op vlak van koeling? Voor de warme periodes, want wij waren zelf ook wel van overtuigd dat de extreme dagen in de toekomst meer zou voorkomen. Dus we hebben een... We hebben een koeling geïnstalleerd. We hebben gewoon nevelkoeling in de stal, maar een extra petkoeling nog boven de zilver. Dus eigenlijk een dubbel koelsysteem, puur als extra. Ja. Afgelopen jaar, toen het 41 graden was, hebben wij in de stal met grote kuikens terug kunnen koelen. 12 graden terug kunnen koelen. Ja, oké. Okay, ja, dat is wel een heel groot verschil dat je daarmee kunt doen voor eigenlijk het klimaat op punt te houden. En het comfort van de kip. Dat brengt me anders nog met een volgende vraag, ook Henk, voor jou. Als je kijkt tussen enerzijds verneveling buiten de stal of verneveling in de stal, heb je daar een bepaalde voorkeur bij op vlak van luchtvochtigheid bijvoorbeeld? En neem maar het op. Nou, ik ben natuurlijk een Hollander. Dus ik heb dan vaak sowieso een voorkeur, omdat eigenlijk de buitenkoeling meestal iets goedkoper is dan de binnenkoeling. Ja. Binnenkoeling bestaat dan meestal uit hoge druk nozzels met een hoge drukpomp. Maar dat systeem is wel makkelijker aan te sluiten, veel makkelijker aan te sluiten aan je regelapparatuur. En het is ook gewoon veel sneller. Ja. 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 Okay. Eigenlijk een eerste stap wil je niet al te veel geld kwijt. En wil je een redelijk goed systeem hebben wat je toch handmatig moet bedienen, pak je buitenkoeling. Wil je het echt op je gemak en wil je het maximale eruit halen, dan pak je binnenkoeling, denk ik. Ja. Wat iets duurder is en wat ook net dan even iets meer kan.
Jack, ik heb voor jou nog een vraag die binnenkomt. Zie je jouw klimaatsysteem ook goed werken voor sterkuikens? Ja, zeker wel. Ja, ideaal is misschien overdreven, maar ik denk dat het een zeer goed systeem is voor sterkuikens. In verband met de uitloop, dat je dan goed klimaat kunt behouden als je de luiken voor de uitloop open doet. De stalklimaat blijft dan ideaal binnen, dat het geen invloed heeft met uitloop. Ja, en moest je met alle kennis die je al hebt opgedaan, Jack, met jouw klimaatsysteem, moest je nog iets veranderen? Zou je nog iets veranderen of zeg je van nee, dit werkt voor mij heel goed? Nou, misschien één klein puntje in verband met de toekomst, met die extreem warme dagen. Nog iets, een extra ventilator voor de allerextreemste dagen, nog wat meer luchtbeweging te krijgen. Ja, dat zou een klein puntje zijn, maar misschien beter kan, maar dat is eigenlijk minimaal. Ja. Mag ik vragen welke inblaasventilatoren je gebruikt? Om eruit te blazen misschien, dan trek je ook de andere kop is harder erin, dat er nog meer luchtbeweging bij de kuikens krijgen. Ja, oké, dankjewel. Anders nog eentje om af te sluiten, Henk. Hè? Als dat oké is voor jou. Als jij niet afsluit, ga ik gewoon door. Of ik denk we kunnen we kunnen blijven doorgaan, denk ik. Maar ik vrees dat we ook een beetje aan het einde van, van onze tijd komen, uiteraard. Hoe zie je de link tussen enerzijds klimaatbeheersing en dan ook de gezondheid van het dier in het algemeen? Het darmgezondheid, ademhalingsgezondheid. Nou, ik heb dus 12 jaar gewerkt bij een pluimveepraktijk. Hè? En daar heb ik eigenlijk het belang gezien. We hebben het hier nou over warmstress. We kunnen het ook over koude stress hebben. Bij jonge kuikens bijvoorbeeld al is het 8 graden afkoeling. Dus een heel klein beetje tocht zorgt er eigenlijk direct voor dat die dieren verkouden worden. Hè? Te veel tocht, te lang doorgaan s'avonds, zorgt ervoor dat die dieren verkouden worden. Ja. Komt zo'n dier buiten zijn comfortzone, gaat hij zijn lichaamstemperatuur aanpassen. Nou, een kip is toch een vogel, hè? Uiteindelijk ooit bedoeld geweest om te vliegen, dus zo licht mogelijk gebouwd. Heel kort verteringsstelsel, betekent dat hij ook heel erg afhankelijk is van enzymen. Enzymen zijn weer bedoeld om juist goed te werken op een lichaamstemperatuur. Ga je buiten die lichaamstemperatuur, buiten die ideale temperatuur werken, dan gaan ook enzymen bijvoorbeeld minder werken. Ja. Ja. Dus klimaatbeheersing is in mijn idee, maar goed, het is natuurlijk mijn vak, maar het allerbelangrijkste voor elke vorm van gezondheid van pluimvee. Ja. Ik denk dat een mooie afsluiter is eigenlijk ook hetgeen dat je nu brengt. Hè. Dat eigenlijk, we mogen sowieso trots zijn, denk ik ook, als pluimveesector en met wat we doen. Hè. We produceren op een duurzame manier in al zijn facetten, denk ik. En daarbij dat het focussen op die klimaatbeheersing, hè, dat we zeggen van ja, eigenlijk een gezond klimaat, hè, leidt tot gezonde kippen, dieren. Ja. En dus ook een gezond bedrijf. Ja. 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 En met een beetje gezond verstand kun je ook een gezond, een goed klimaatsysteem instellen en bedenken. Ja. Ja. En anders, wij helpen er heel graag bij. Ja. En daarmee heb je vandaag morgen al in handen. Inderdaad. En zo komt, grijp je kansen. Alles te samen. Ik wil eerst en vooral jullie allebei nog bedanken en Jack, je ook bedankt zeker en vast voor het mooie filmpje en de medewerking hieraan. Ik wil jullie kijkers ook bedanken voor de aandacht. Gelieve nog niet weg te lopen, hè. Er is nog een kleine enquête die gaat gaan volgen. Het zou super zijn moesten jullie daaraan willen meewerken. Uiteraard ook, zoals ik al aangaf, dit is het begin van de trilogie van externe factoren die een impact hebben. Verder in het jaar zullen wij ook nog opstartmanagement behandelen en hoe belangrijk dat is. En ook waterkwaliteit. Dus ik dank jullie voor jullie aandacht en tot de volgende keer.